Mooi foto, mijn auto. Jo, ik ben Bregenwipper. Hoe bevalt dat? Ja, heel goed. Het is mooi werk, het is mooi boeten. En in de zomer zijn de meeste mensen altijd blij, dus dat ja, bevalt wel. Is er wat drukte? Het is nou, joh, het is wel extra druk. Jo, moest krijgt echt wat meest streng tas spreken. Hoe zie je dat en gebeurt dat vaker? Ja, klopt. Nou, dat was mijn eerste keer. Ik ben dus net heel gauw van het streng tas spreken, maar ja, ze gingen reden lampen en dat houdt in, kreeg ze mijn stappendag nog net varen meest. En ja, de weer aan boord die mocht er terug in en ze kwam van de verkeerde kant. Dus hoe het algemeen, jij bent alleen maar aardig passanten. Ja, hoe het algemeen was. Er zit wel eens een uitzondering tussen, maar goed, die haast overal. Maar ja, meestal ben je vrij en ben op wetter, dus dan ja, binnen zin hoe het algemeen een stuk beter. Als het zo'n aardmedaille als het is, dan komt er maar regelmatig in en die smiedt even wat drinken naar je sta of wat lekkers of zo. Dat ze blij binnen dat de bregen zo snel liepen gaat. Ik zorg er wat ik beter hoe in de speut. Waarvoor is dat? Het is een harde bregen en om extra storing te voorkomen, dan kwal je wat wijdek, zodat nou ja, dat het net uitzet. Hè? Want dat wil met de warmte wel uitzetten en dan gaat het net meer omhoog of naar beneden. Dus dat mag we net hebben.